Mijn gebed, een roep om hulp, uit nederigheid, of een kansspel tot zekerheid. Mijn God, mijn vader, mijn moeder, u vreemdeling, waar kan ik u vinden, of zoekt u mij soms? In welke taal zal ik u aanspreken? Mijn klaagzang, mijn strijdkreet, mijn loflied, mijn schuldbelijdenis. Mijn God, laat me de wereld verkennen en het vaderland zonder grenzen bereiken. Mijn God, heb geduld met me in mijn ongeloof, in mijn beproeving. Geef me de kennis door levenslessen te volbrengen. Mijn God, maar ook onze God. Mijn God, laat ons niet dwalen tussen doopjurk en boetekleed. Mijn God, laat ons meer van het leven begrijpen dan angst te hebben voor de dood. Mijn God, laat ons de pijn voelen die we elkaar aandoen. Mijn God, laat de onbeminde door de liefde aangeraakt worden. Mijn God, laat de strijders uw gerechtigheid tegenkomen. Mijn God, laat de naamloze toch genoemd worden. Mijn God, laat de gevoelloze weer het tastbare vasthouden. Mijn God, laat ons de natuur koesteren als een onmisbare vriend. Mijn God, laat de dwaas de wijsheid van het antwoord weten. Mijn God, laat ons geluk een stukje van de hemel inhouden. Mijn God, laat ons eigen belang geen zelfvernietiging worden. Mijn God, laat onze ingehouden tranen uitvloeien tot een lach. Mijn God, laat ons de moedeloze tot steun zijn. Mijn God, laat de stommen hun stem verheffen. Mijn God, laat ons de geketende de vrijheid hervinden. Mijn God, laat geloof, hoop en liefde de hartslag van de tijd zijn. Mijn God, dit gebed kent geen einde. Wilt u het voor ons afmaken?